Zeg, Delphine, die is nog niet thuis? Ze heeft afgesproken met Peter, dus. Ah ja, oké. Alsjeblieft. Dank u. Waarom moesten wij nu eigenlijk zo dringend komen, tante? Mieke, ik stel voor dat we wachten totdat iedereen is. Voilà, ze zijn hier allemaal. Hey, dag Linda. Dag. Ja, dag allemaal. Waar is Bart? Die was nog niet thuis. Nou, zijn werk is belangrijk en dat van mij niet. Hij moest bij zijn grote baas komen. Krijgt hem opslag? Nee, dat denk ik niet. Hij had er alleszins geen goed oog in zijn. Jan, zou je even willen gaan zitten? Bon, in de eerste plaats zou ik iedereen willen bedanken dat jullie zo vriendelijk geweest zijn om naar hier te willen komen. Onder lichte dwang. Het is het volgende. Deze morgen heb ik eigenlijk niet zo'n goed nieuws gekregen van de politieinspecteur. Over Buitaard? Ja, blijkbaar wou niemand mij echt geloven, maar Buitaard zit dus effectief achter die 2 verkrachtingen van de voorbije dagen. Op het nieuws hebben ze iets anders gezegd. Ja, ik weet het, Jan, maar ik heb al lang het gevoel dat het zo is, dus... Ja, en het is geen gewone psychopaat. Hè. In plaats van te vluchten naar het buitenland, doet die smeelap gewoon verder. Ja, maar wacht, dat is nog het ergste niet. Dat moet nog komen. Buitaard zint op wraak. Hoe wraak? En op wie? Die 2 slachtoffers, dat zijn familieleden van de jury van zijn proces. Nee, dat meende niet. En wat gaan de flikken nu doen? Ze hebben beloofd dat ze extra zouden patrouilleren. Nu ben ik gerustgesteld. En gevraagd om rustig te blijven. Hoe kunnen wij nu rustig blijven? Het kan zijn dat er van iemand van ons verkracht wordt. Ja, Jan, ik begrijp u volledig, want zelf kan ik mij ook niet meer rustig houden. Maar bon, ik zou iedereen willen aanraden om uiterst voorzichtig te zijn. En als jullie naar buiten gaan, liefst niet alleen, zelfs niet overdag. Zeg, maar ik ga toch eerst een keer naar Hannebelle dansen, hè? Dat gaat toch niet met ons werk? Ja, misschien samenrijden, hè, Lindake? Dat gaat niet. Neemt iets mee om je te verdedigen of zo? Wat? Ik koop voor u zo'n pepperspray. Dat is wel illegaal, hè, papa? Verkrachten, dat is illegaal.